Binnen de vrouwenorganisatie in Reek en ook binnen het MOV en de zorgcoöperatie in deze plaats speelt Anja Derks een belangrijke rol. Niet vermoedend en blij verrast mocht ze hiervoor op maandag 12 oktober een koninklijke onderscheiding in ontvangst nemen uit handen van burgemeester Marnix Bakermans. Marnix Bakermans. Had u toevallig ook een man hier in de buurt? Ja. Mag hier komen of niet? Ja, dat mag. Ja, dat dacht ik, maar die komt hier niet elke dag. Hoor. Nee. Ja, die hoort er allemaal bij, mevrouw Derks, meneer Derks. Ja, toch is dat mooi om hier in de eigen omgeving zo verrast te worden, lijkt me. Want u zit hier met voornamelijk vriendinnen, volgens mij, maar ondertussen is er het een en ander bijgedruppeld. Uw man, kinderen, familie, mensen uit een kringbestuur heb ik begrepen, helemaal uit Os deze kant op opgekomen. En dat allemaal voor u, maar dat heeft u ondertussen volgens mij in de gaten gekregen. En de vrouwen van nu, ik moet eerlijk zeggen dat ik was nog nooit op de website geweest van Vrouwen voor Nu. Ik heb ook niet enige aanleiding of aandrang gehad in de afgelopen jaren om daar zomaar spontaan op te gaan zitten. Maar naar aanleiding eigenlijk van hetgeen wat we hier vanavond aan het doen zijn, namelijk u in het zonnetje zetten, ben ik daar toch maar eens gaan doen. En eigenlijk werd ik wel gelukkig van wat ik daar zag. Want daar staat, wij zijn sinds 1 januari 2015 een afdeling van de landelijke vereniging Vrouwen van Nu. Nederlands grootste vrouwenorganisatie. En tot die datum waren we bekend onder de naam KVO. En dat is bij u ook niet onbekend, heb ik begrepen. We zijn een ontmoetingsplaats voor vrouwen die hart hebben voor hun leefomgeving, die hun creativiteit willen ontplooien, aan hun persoonlijke ontwikkeling willen werken en die hun stem willen laten horen in de maatschappij. We zijn een actieve en gezellige vereniging met tal van activiteiten. We organiseren diverse bijeenkomsten, lezingen, workshops, fietswandeltochten, cursussen en uitstapjes. Wij nodigen u van harte uit om kennis te komen maken. U zult zich snel thuis voelen. Zoals ik al zei, een heel uitnodigende website. En dat maakt op zich wel... ik moet zeggen, het was heel open. En ik kreeg al meteen zin om deze kant op te gaan. Ondanks dat ik in de gaten had dat het voornamelijk voor vrouwen is. Of eigenlijk moet ik zeggen alleen voor vrouwen. Op zich. Ja. Op zich. Ja, volgens mij is op zich volgens mij sterker dan op zich. Mevrouw Derks, u heeft een groot aandeel gehad in een stuk van de historie van KVO Reek. En bent nu nog de motor van de ontwikkeling van Vrouwen van Nu in Reek. Er zijn mensen in uw omgeving die dit hebben gezien en vinden dat daar extra aandacht en waardering naar uit mag gaan. En ik ben blij dat ik daar vanavond onderdeel van uit mag maken. Maar voordat ik stilsta bij uw betrokkenheid bij Vrouwen van Nu, zou ik graag een aantal andere vrijwilligersactiviteiten van u onder de aandacht willen brengen. Al sinds het ontstaan van de zorgcorporatie Reek bent u actief als gastvrouw in de Boterbabbelaar in Reek. De zorgcorporatie Reek is voor iedere inwoner van Reek die behoefte heeft aan gezelschap, een praatje of contact met dorpsgenoten. Inwoners zijn welkom in het ontmoetingscentrum de Boterbabbelaar. En u zorgt als gastvrouw voor een gezellige en ontspannen sfeer. Onder het genot van een kopje koffie kan er een spelletje of een praatje gedaan worden. En u bent voor de gasten vaak ook een vraagbaak. Gasten komen met de meest uiteenlopende wensen waar u een oor voor heeft en zo mogelijk oplossingen voor aandraagt. En u schroomt niet ook de huishoudelijke bezigheden of afwassen, opruimen en dergelijke op te pakken. U weet uw rol als gastvrouw zeer goed uit te voeren en bent daardoor een graag geziene vrijwilliger binnen de zorgcorporatie. Al vanaf 2010 bent u ook als gastvrouw actief bij het Rigom Eetpunt in Reek. Als gastvrouw zorgt u ervoor dat de tafels mooi gedekt worden. U serveert de maaltijden en ondertussen maakt u een praatje met de gasten. Na afloop zorgt u als gastvrouw voor het opruimen. En wekelijks genieten ongeveer 40 gasten van dit diner. Ook tijdens de evaluatiebijeenkomsten van Trigom bent u aanwezig. U denkt mee over de gang van zaken en heeft altijd een zeer actieve inbreng tijdens deze bijeenkomsten. Zonder de inzet van vrijwilligers zoals u zou het E-punt in Reek niet kunnen bestaan.
En daarnaast bent u ook nog oma. Ook niet onbelangrijk. Verder bent u actief sinds vorig jaar bij de collecte van MS Fonds. Als collectant gaat u de deuren langs om een bijdrage te vragen voor dit belangwekkende doel. En voordat we nog steeds, hè, want we zijn, we zouden naar vrouwen van nu en zo, en de KVO, maar we hebben echt nog meer in te vullen. Sinds 2006 bent u namelijk bestuurslid van de missie Ontwikkeling en Vrede in Reek. De werkgroep MOV wil zich vooral inzetten voor de derde wereld en in het bijzonder voor de Schaikse en Reekse missionarissen in de ruimste zin van het woord. Ook landen waar deze missionarissen werkzaam zijn of zijn geweest, hebben hun bijzondere aandacht. Als bestuurslid ondersteunt u de diverse activiteiten die daarvoor worden ontplooid. Publiciteit, bewustwording en inzameling van geld en goederen voor de derde wereldprojecten. De jaarlijkse huis-aan-huis-collecte en de organisatie van sponsorfietstocht in het begin van het nieuwe schooljaar. Uw betrokkenheid bij dit alles is onontbeerlijk. En dan, mevrouw Derks, de activiteiten van de KVO, die afgelopen jaar verder gegaan zijn in de organisatie van Vrouwen van Nu. U bent dit jaar 25 jaar lid van de vrouwenvereniging Vrouwen van Nu, afdeling Reek. De KVO, Katholieke Vrouwenorganisatie, is een ontmoetingsplaats voor vrouwen die hart hebben voor hun leefomgeving, die hun creativiteit willen ontplooien, aan hun persoonlijke ontwikkeling willen werken en die hun stem willen laten horen in de maatschappij. En dat is mooi, want hetgeen wat hier aangedragen werd als waar we voor staan, stond ook keurig op de website. En die versterkte boodschap, die vindt u hier terug. U heeft zich altijd met hart en ziel ingezet voor de vrouwenvereniging. Sinds 1994 heeft u zitting genomen in het bestuur. En vanaf 1998 tot op heden bent u actief als voorzitter van deze vereniging. Daarnaast bleef u ook actief als secretaris. U heeft zich enorm ingezet voor een archief van KVO Reek dat 85 jaar terug de tijd ingaat. Daarnaast heeft u sinds 2008 zitting genomen in het bestuur van KVO Kring Os. En net gezegd, ik begreep dat het opgehouden is nu te bestaan. De mensen zijn u nog niet vergeten, want u bent daar als bestuurslid zeer actief geweest. Vergaderen, organiseren van culturele dagen en vooral tijdens de fusie van vrouwenvereniging KVO met vrouwenvereniging Vrouwen van Nu was het een forse klus. Voor vele plaatselijke afdelingen bent u vanuit KVO Kring Os contactpersoon geweest en als u dit zo hoort, is het bijna logisch dat u bij het overgaan van de KVO Reek in Vrouwen van Nu ook weer de contactpersoon bent voor Vrouwen van Nu, voor een gedeelte van de Brabantse afdeling die in deze vereniging is ontstaan. Dus ook dat doet u op dit moment. Mevrouw Derks, buiten al deze activiteiten waar u als vrijwilliger bij betrokken bent, dat zegt allemaal dat u heel erg bezig bij bent. Maar ze geven vooral een beeld van een vrouw die betrokken is bij haar medemens. Zowel hier in Reek, als ook op andere plekken in de wereld. Het laat zien dat u belang hecht aan de ontwikkeling van mens en maatschappij. Dat kan alleen als u een groot hart heeft voor uw omgeving. Zoals uit de aanbevelingen blijkt, heeft u dat. Ik heb die nog eens goed doorgekeken en ook gezien wat een tijd u geïnvesteerd heeft in de samenleving. En dan zeg ik hier in het kleine misschien naar u in de vereniging, maar het is vele malen breder. En ik kreeg bijna medelijden met meneer Derks. Omdat hij u volgens mij regelmatig heeft moeten missen. En ik weet niet of u heel veel heeft moeten ondersteunen. Maar als dat zo is, alle waardering daarvoor. En dan kijk ik ook naar de kinderen en familie. En wat mij betreft ook daarvoor een klein applaus op dit moment. Ja, mevrouw Derks, we komen tot een afronding. Het heeft zijn majesteit de koning behaagd u te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. En ik speel u heel graag de versiersel op. Ja, vindt u dat goed dat ik dat aan uw man geef als onderdeel? Allemaal gefeliciteerd. In de uitnodiging naar onze leden staat dat wij vanavond een feestavond hebben met een speciaal tintje. Maar wat blijkt nu? We hebben een avond met een speciaal lintje. Een koninklijk lintje nog wel voor jou. Deze onderscheiding is jou zojuist namens onze koning Willem-Alexander opgespeld door burgemeester Bakermans. Wij willen hem daarvoor hartelijk dankzeggen. En Anja, ben je echt verrast? Eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Want je hebt dit ook zeker verdiend.
25 jaar ben je lid van onze vrouwenvereniging. Jij kwam toen als jongste lid bij ons, toen nog KVO-vrouwen. Al 25 jaar zet jij je voor volle 100% met hart en ziel in voor onze vereniging. Eerst als secretaris en de laatste 16 jaar als voorzitter en secretaris. Deze verantwoordelijke taken heb jij altijd belangeloos en met veel enthousiasme gedaan. Als wij jou, Anja, niet hadden in onze afdeling, dan was er misschien al geen vrouwenvereniging meer geweest in Reek. Daarom willen we jou op deze manier van harte bedanken voor al het werk dat je voor onze club doet. En we hopen dat je dit nog vele jaren bij onze vrouwenvereniging actief betrokken blijft. Anja, volg je hart en blijf op jouw manier je dromen waarmaken. Je zal er niet één, maar vele harten mee raken. Je bent er steeds, eigenlijk altijd. Jij bent het die onze vrouwenvereniging leidt. Geen gezeur en in het geheel geen franje. Daarom, Anja, voor jou dit lintje van oranje. Hartelijk gefeliciteerd. Proficiat, hè? Echt verdiend, hè? Proficiat, hè? Nee, wist het eigenlijk niet. Nou, dat is wel best wel weer wat. Nou. Mevrouw Derks, ik heb hier nog het draaginsigne wat erbij hoort. De oorkonde die bij het geheel hoort. Ik feliciteer u vooral met uw voorzitter. Geniet ervan deze avond en draag hem met eer. Want dat kan en u heeft hem meer dan verdiend. Dank u wel. Geniet ervan. En toen het vest ten einde liep, hangen ze mekaar het eeuw.